De bleun wordt wel wat skieren, maar verder is het een geweldige dag. De zinnen er vol op bij. Prachtig waar en maaitijd en lentetemperaturen. Maar wat ik nog wichtig is, nog hield die droeg. En ontnota is het bij u record droeg. De rond 5 uur wie maart altijd nog aan de droge kant. En dit hier, nou ja, er is bij u net meer vallen ontnota als 1 mm. En staat het nodig het bloed dat ik droeg onder mijn man. Misschien wel takken met een t-shirt aan. En dan zitten we al op 1 maart. Wel, nou naar de actualiteit. Joen en vannacht, ja, opklaringsmist, dichte mist en waarschuwing voor het verkeer. Nog wat bewolking en 3 of 4 graden. Wien uit het noordwesten is er haast net, krijgt 1 en 2. En dan morgen, we beginnen met de kans op mist. Via de zinnen erbij, ja, letter in de maandtijd, in de midden. En de temperaturen binnen prima. Alwe en 14 graden, nog altijd een maaitijd warmte. En die temperatuur kan plakken, dan wil eens hoger komen als 15 graden. De wind uit het oosten en noordoosten zwak of matig. In de nacht naar je toon zit daar op een nijmist of dichte mist. En dan het vooruitzicht. Toonsje, vreed en sneeuw. 3 dagen mooi droegwaar. De zinnen er regelmatig bij op vreed en protte bewolking. Temperaturen 12 graden op Toonsje. 10 op vreed. Zon op sneeuw. Dan wordt het echt kouder in de nacht alweer lichte frost. Ja, en hoe dit verder uitpakt, het weekend blijft droeg nevens mij. We moeten morgen maar weer even in het waarsje.